Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Hij ging naar school, de meester heeft het toen geweten. Zelfs daar kon hij ook zijn moe niet vergeten. Op een dag zat hij daar met zijn eigen bakkie, met zijn moe te zenden op zijn gemakkie. Eens toen kwam de PTT daar binnen schieten, zat hij daar in de schoolbank te genieten. La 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 la, la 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 la, hier is de stille genieter. La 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 la, la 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 la, met mooie Hollandse plaatjes. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joert bij mij een bijzondere gast onder de tafel. Ik ken hem al een hele tijd. Was echt een muziekliefhebber. Hij komt echt uit de woorden. Wij ben een jongetje 44 in Bollensleeren en we kennen hem beter als de stille genieter. Maar hij die volle meer als een piratenstuurder in de loft horen. Ik denk dat hij van alle Friese platenbazen worden meestal misschien wel verkocht. Had Gooitsen de Haan, mooi dat je best. Welkom. Welkom. Hoe zocht je zelf eigenlijk? Want we hadden altijd door de stille genieter, maar toen had ik een cd-zaak. Toen was een pro de platen uitgebracht, hè? Ja. Ja, je moet zijn, ik ben begonnen op piraten natuurlijk, hè. Dus af stille knitter, wat draaien. Maar ik weer gewoon jongen, ik wil ook altijd de meeste muziek gaan. Dus altijd stapte ik in de auto. Ja, ik was naar een plaatsje. Nou, ik weet ze aan. Die weer had nou in Hogeveen weer, of weer in Emmeren Kompas. Ik weer er. En snel jongen, dan draaide ik die nieuwe platen. Maar wat kreeg je? Op laatst komt er al jeugd bij mij, met een bladje, stille knitter. Dat plaatsje wil dus hij met mij graag gaan. Nou, ik zei, dan neem ik wel mee. Dus nam ik ze mee. En toen verkocht ik ze in de slipkamer in de wasbak. Toen lag ze in de wasbak. En daar hadden ze wij en daar draaide ik. En die studio had ik nog. Nou, en zo kalm is dat iedere keer wat groter, want er kwam iedere keer meer bij. Dus ik bleef ook die plaatsjes er net mee kwijt. Ik dacht, weet voor wat? De garage die bouw kwam op winkeltje. Dat weer nou het horenwinkeltje. En had ik verbind wat betimmeren, wat we konden de platen wat uitzetten. Maar ja, op laatst kwamen hoe wij die piraten. Dus op laatst als de vreeds kwam, en zaterdags, dan zitten ze al op de grond. In de ronde. Van mij. En ik het eerste plaatsje begon te draaien. Stille die mag gaan. Ja, ik. Dus dat ging iedere keer maar groter en groter. Op laatst kwam Birdie op een brommer, de vissers van Zoutkamp. Gooit ze mij deze hier, ik wil staan. Ik zei, ja hè. Dus die verkocht ik al in de winkel toen die tijd. Dus toen kwamen de vertegenwoordigers op laatst ik al, want ik meldde me heel lang. Want het moest uit Jedden natuurlijk. Dus die kwam en dan ging je bestellen. Dus Telstar weer wel in van de favorieten die het meeste besteld werden. En Dureco. Dus, maar op laatst werd er al 50 van. Iedere keer aan de ene kwam dan maar 50. Maar zaterdag weer al op. Als mensen de vertegenwoordiger kwam, Hans Waal, uit Oosterwolde, wie vertegenwoordiger. Nou, dan dronk er bij de vrouw even een bak koffie. Nou, de bestelling een klein meidje. Nou ja, zo ging dat iedere keer, dus het groeide alleen nog maar. Maar de namen stel ik niet, dat werd ik iedere keer groter. Ja, want hoe kwam je op die namen? Dat zeg ik direct vertellen. Ik ben aan het werk in Sjemerum. Bij Althuisjes, daar lijnen we al je stout en platen om de benzinepompen heen. En er was een jongen die was uitzetter. En die kwam uit Donjem. En die ging een rare man hier om Holland, want die werkte bij de gemeente. Nou, je praat ik over de piraten, maar hier weer de stille knitter.
Maar hij wou stopje. Want hij zei, als ze mij pakken, dan kan ik net bij de gemeente werken. Je mocht net een strafblad. Nou, ik zei, mij dan die naam stellige niet ha. Jawel, zei hij. Nou, toen had ik de naam stellige niet gekregen. En zei dat iedere keer groeit. Nou, toen ben ik later begonnen met plaatsjes uit te brengen, stellige niet. Zo, toen had bij Tinger een special sound studio in Zevenhuizen. Die had toen mijn naam eigenlijk Verslijn geschoft. Later hebben we dat weggewilderd in, maar mijn naam had in het begin al die vers vanwege de platen, ik stel ik niet natuurlijk. Wie dat al je vers laat, dat je bij dingen regelen. Ja, maar ik denk dat er wel mensen binnen op deze verhaal die beter kennen als stille genieter dan met die eigen naam haast. Hè? Ja, maar dat had ik dan ook wel eens, dan zeggen ze mee, dan steen ik ergens, ik steek een keer op het Sjerkhof. En dan steek. Dan zijn ze mee, mij wel vrij waar je bent. Ik zei, jawel. Maar ik zei ook, ze goedjes naar dan kan je me toch net. Nee. Maar ik zei ook, stel ik niet, dan kan je me wel. Jawel. Nee, ik zei, dan kan je me ik net. Zo zeg ik het dan ik. Krijg ze, zeg ik het nou zes. Ja, Dan kan je me ik net. Ja. Maar dan hadden ze me bekend van de radio en dan hadden ze jet. Maar ze weten heel net niet eens waar ik ben. Nou, dat is de werkelijkheid een beetje alle van mij. Een ster op dat merk, hè? Als radioman, als verkeper van cd's en het uitbrengen van cd's. Je het zelf nooit artiest wijzen wil. Ik bedoel, ik maak het toch even vragen. Kist u jongen? Dat is jongen, hè? Nee, net als jongen. Maar Had je het nooit proberen? Nee, ik net. Ik kan wel die mooie stukjes aan je wat de site vroeger draaide. Op het hoekje waar het nog ligt. Ik wou dat het nou maar de laatste was. Ja, maar goed, dat binnen de teksten is maar. Juist, maar dan kijk ik wel verder, jongen. Maar dat ga ik al niet praten. Dat zet me ik al hier in een holle. Maar waarom had je het nooit proberen als artiest? Nee, daar heb ik geen tijd voor. En je zin onblikbaar. En ik geen zin om, want dan denk ik het wel. Bij de platen wil ik al ha. Nee, maar vaak het mensen al jong beginnen. Dan hadden ze vaak wel de drang van ik wil op een podium staan en ik wil de aandacht en ik wil succes. Nee. Maar dat had je toen net gewoon dus. Nee, ik heb meer mijn aandacht voor, als ik in zeeg, dan dacht ik, daar wil ik wel wat mee doen. Ja. Nou, dan zei het vroeger ik om. Maar meer praktisch, hè? Het uitbrengen van een plaat, je begeleiden naar je studio. Ja, dat vind ik mooi werk. Wat had je wel eens teksten schreeuwen voor oren bijvoorbeeld of net? Nee, ik zeg het wel op, uit Duitswij. Dus alles wat Romy zongt, dat heb ik al hier opzocht. Kan ik gerust zeggen, al hier. En daar leefde ik in. Ik kreeg dat beeld gewoon van me. Dus als ik wat jette, en ik vernam daar een snik in, dan dacht ik, dit is voor Romy. Nou ja, voor het maar even nemen. Romy, dat is een rare lijn in die hele leven. Hè? Ja. Zijn hele carrière, maar daarna toen hij verstoren is. Ja. Zijn hele nijliddenskip, best nog steeds maar bezig best. Ja, daar ben ik nog steeds mee bezig. Dat haast nou ik bedoel, ik ben in Oostenrijk. Ik rijd naar de Kastelrode Spatsen. Naar Berie, de zanger. Die zit op zijn trekkerke in de björkerijen. Die springt van trekkerkouwen, maar we kwamen van Hugtouwen, zat dal in. Maar hij kan bij mij in een Volvo zitten. Dus, dat is zo'n 40 nog, die Volvo. Ik ging jong mee zitten. Ik kreeg de cd van Romy in de hand, Verloren Liefde. Ik had de opname ook nog wel, foto's. Dus die zet ik nog wel eens een keer op Facebook. Dus, prachtig, die man. Hij zong daar gewoon een beetje mij en jong met een auto. Maar dat soort dingen waarom je net. Nee, het is mij goed. Dus toen ben ik daar weer ben ik naar de Alpenvrienden erin. Naar Meranzen. Dat we kwamen in het hotel daarboven. Op die berg. En de kok die hadden, dat is stil niet er weer. Maar die wie kok in zijn eigen hotel, maar wie de zanger ik van de Alpenvriendenbaum. Was toen mijn broeder, mijn broertje. Dus, toen moest ik met hem onder in de discotheek, in de sauna's, daar moest ik al niet mee heen. Want zijn broer wie verongelukken, bij de bergdal. Op 14-jarige leeftijd, met skiën. En toen ging hij die tekst maken. Dat is mijn broertje. Ja, toen had ik hem Rommy's jongen laten.
En toen was een vrachtwagenchauffeur, die kwam bij mij, uit Oostenrijk. Die wie bij Bioman om vogeltjes. En toen vroeg ik erom waarom. Toen zei de Bioman, van mij, die moest even hier achter wezen. Die had ze te keer. En die had hem toen meenam naar Oostenrijk. En toen kon Romy jongen op een Venkelabjon in Oostenrijk. Maar Romy woonde niet. Maar ik kwam er wel. Dikke dwarsborrel. Ja, dat heeft geen zin hoor. Dus dat vond ik wel schande. Ja. Ja. Maar voor de rest, Romy is altijd bij die West. Ja. Belangrijk voor elkaar. Dol van Romy en Romy voor die, denk ik, hè? Nog steeds. bij- Je hebt het straks wie wij hoe hebben. Eerst maar even naar de muziek. We hebben mij, hier is de stille genieter van de Gema's. Ja, Zit ik er goed of is de Gema's? Gema's denk ik wordt meer. Hè? in de Gema's. Ja, ja. Ja, ze spreken weer uit. Kan ik wel Gema's wezen. Maar ik geloof de Gema's. Wat voor plaatje wie dat? Ja, die tekst zouden we maken, die Bettinga en Dick. Die waren in de studio. En want ze plukken toen de plaatsjes ik wel van mij. Bettinga is zijn vrouw. Die weer plukt daar in Hilversum. En ja, ik weet hem van volle meer. Dat is een funny sound. En dat waren vroeger de Woodpeckers. Dus daar kwamen er mee. Weer kwamen er mee de Crescito's. Daar hebben we LP's opnamen. Dus als de Zuidwesterloid. Dus, en dan stel ik niet dat die LP's hebben we daar opnam. 2 LP's met wat we zeiden. Ben we daar bezig geweest. Dus dat we al in de jaren, 76, 28, toen was ik al bezig. Dus al die plaatsjes, nou krijg ik wel die andere plaatsjes, maar toen leerde ik Anneke, die kwam uit Ter Apelwijk. Dan weer Wendy, een Famke, een bootje kwam in Marken aan. Dat draaide dus hij voor een markersmeisje, die draaide dus hij vroeger een bakkeliet. Dus dat leerde ik. Nou was jongen bij Bert Engels, een Famke uit Derwijk. Dus toen was ik al met hetzelfde bezig wat ik nou nog doe. We gaan een nummer draaien van Titia, de Lapenkoer. Ja. Waarom dit nummer? Nou, daar had ik wel een prachtig voorbeeld bij. Want dat jaar, dat denk ik, wat weer dat vroeger nou mooi. Dat is ook dat gewoon van mij. He, dat ze worden bakfietsen, de weidel beginnen. Dan ben je nog een skerenslipje. Nou, ze komen bij de door en daar hadden ze wat te keep. Ja, maar die tijd had je nog wel mij Die maken, had ik denk ik, mij heel maken. bewust. Ja, hè? dus met hem die ik. Dus dat zie je. Alle jaar. Dus dat zit ik al hier bij me vast. Dus als ik wat jaar, als er is wat, dan denk ik, oh, daar kan wel een mooi plaatsje van mij. Nou, zei ik met dit jaar dat plaatsje ik uitbracht. En dat slaat ik heus wel om. Nou, je dat draaien, vrees ik voor niet meer om. Maar ja, als het draait wordt, dan weten de mensen het ook net. Dat is het probleem. Lapenkoer, die koeien oude tijd. Lapenkoer, had goed verleden tijd. Toch stink ik vaak om die keer man in kliet. De lapenkoer groot voor alles op een fiets. Titia en de Lapenkoer. Mooi singeltje. En we draaien een aanleiding van mijn gast van Joert. Blij dat hij er weer eens even is. Ik ken hem al een hele tijd. We kennen hem net in Friesland overigens als de stille genieter. Zijn echte naam is Goits in de Haan. Ooit bennen in Bolleslenen. Ik ben geboren. Dat is bennen, hè? Ja, ja. En, Ja, maar net echt opgegroeid? Ja, ik ben geboren daar bij Pagenbeppe. En toen ben ik dus met hem achter de björkerij van Pagenbeppe. En toen ben ik geboren in Woonwijk. Oké. In Woonwijk. Ja. En ik had er nou een foto van en ik wist het zelf net. En toen had ik de foto naast je, dus hij mij mee op een jerm bij Pagenbeppe. En qua opvoeding, ik probeer bij Paak en Beppe het Ja, beste. daar kan ik altijd heen. Want de jongens alle jaar, ze zijn niet meer met alle broers. Maar ja, Gruttige zin, hè? grote zin. En ik ben daar wat altijd bij Paken Beppe. Met Paken in per koeien. En ja, later had ik een café jongen in Fransie, de post horen. Op een Silverstraat. Nou, daar kwam ik dan vroeger ook wonen. Maak ik al die koperen luchtjes al je. Zat ik in koperpoets met een jonkje van die Jogenieën. Kom ik er al. Dus ja. Maar ik kon met Paken met de koeien naar de bollen en de melkbussen naar de wei brengen. Dat ik weer liet fietsen van de Warboslenen. Of wist er rustig van, Warboslenen, daar wenden we toen. Tot hier, ik geloof toen Santje neer, weer tot Santje neer. En we Santje neer wennen. Dus, maar ik ga altijd in de Paken Beppe. Dus al mijn omkes, het wie altijd krijg ik een broer van mijn omkes. Ze nemen ze mee. Als een bij alles die bij de Champino portier had, dan moet er iets staan. Nou, dus altijd, als ik daar kwam, dan steek ik even bij om bij de deur. Ah, en die broer er ik weg. Maar ja, ik wie omke. Omke Jelle. Zo.
Wie er in je jeugd al muziek te jaren? Ik bedoel, hier in Heitemem of Pakenbeb de radio wel eens hoor. Waar er wel eens een plaatsje draait? Of, Ja. Of, Als ik naar bij Pakenbeppe kwam, dan stapte ik daar op dat pleintje uit, daar van de Sjerke, daar in Fransje. En dan keur ik door de steeg. En dan draaide en dan die ik dat plaatsje van de shoebox, dan stond het les op een CD hier. De Boerinnekendans. En dan kwam er een plaatsje achterom, al ben je nu bij de soldaten. Van de Limburgse zusjes. En dat weer zo mooi uit in. Want ja, en ik ben kwam, we al die programmatoren. Maar toen lijn de boot nog in Fransje meer. Van de marine. Die lijn er toen al in Fransje. Dus dat maak ik al niet voor mij daar. maar stiet er tussen muziek op? Wat zei? Wat er tussen muziek draait? Ja, zoals hij draaide een programma. Hè? Zij die in Banderkant staan, ja, de zender die daar. Nou ja, dan stie ik wel eens bij de wei als er een politie kwam. Want ja, de gedienden zitten vroeger tegen, hè. Dus Jordaan sta je hier, ze zeggen waar je bent, en ja, het is geen kunst meer. Maar dan, toen gingen ze een ding en dan peilen ze uit. En dan, maar ja, de politie dan kwam. Dan moest ik al uit rennen. de politie. Oh, ik moest op glas slaan. En toen weer de andere keer weer bij een lange berenzak, daar weer een politie. En koekje verder, staan hem zo hun. En die kwam met 6 pan eraan. En 6 pan steden naar die een steel, buurt van het huis. En dan werden ze er al, die ene weer het 6 pan wij en de andere sprang van de motor. Die ene gang die kant op en die andere gang die kant op. Want we waren toen in een blok, daar nemen ze vroeger de kazerne. En er waren 4 huizen, maar daarachter zit een muur tussen. Maar het slipkamer van huis, van de Heitemem, dat zit op de ene kant van de muur. Dus dat had die politie wisten, dat dus hij die soort de zender weer aan, om weer bij Elzinga, die waren een jonghuis. En toen stond de politie daar lang berg, jammer hoe daar aan. En toen ging de zender. Maar dat ging een beetje van hij de persoon dus. Ja, zei het ik al. En hoe kwam hij erom? Ja, ik was op werk. Krijg zo'n bij. Ik op het werk met praten al ja. En zei er ik gang en zo ben ik er ook bij. Ja, want hij ziet echt al in de muziek of net? Nee, dat net. Dat net. Maar ja, toen er een keer ging weer, toen wel. Dus toen kwam er en dat kreeg wat ik dan wel dingen na. Toen kwam er al gewoon op mijn accordeon, spelen live. Op de radio. Dus dat had ik dan ook wel dingen met de wikko's. Kovers en Sibbe. Nou, dan zitten ze met mij in de keuken. En wie zit nou hier in de kamer? Of de vrouw zit nou hier in de kamer. En ik zit in de studio. En dus uit de keukenwei, rond een kabelwei, een 10 meter de gangdal, naar mijn mengpaneel. En ze spelen. Dus dat weer een groot feest. Dus, en ik een berg luisteraars natuurlijk, want het weer echt mooi. Zie bij er zie we. Die zou denken, mooi gooitsen. Maar toen belden ze die oren, belden ze van de rederij, van de boten, van de plezierjachten, als ze die opnamen, ik mocht een spelen. Als die rondvaart, Nou, toen had ik Kobus vrij. Ik zei, ik kreeg bericht, ze wil graag dat op een boten spelen. Die zei, geen probleem, gooitsen, doe ik eerst in Goma. Nou, zei dat ik weggaan. Dat vind ik prachtig mooi tijd. Ja, maar toch altijd bij die geheime zender, hè? Dat gedocht met die polities en weer invallen en Ja, bekeurings en Ja, rechtszaken. ik had mij gewoon. Toen waren we bezig, ik moest me melden in Assen. Voor 4 weken fijn uit. Maar we waren nog draaien en we hadden de 4 attenten in, 18 elementen, op een rotor. Maar die Sadrianers, wat gebeurde er? Stekken storm op. Dus Wietse Philips, mijn zenderbouwer, Eite Mulder uit 7000, die weet er ik bij. Die tellen, die hoorden het storm, die tellen alle 4 attenten zuid de mastwei. Ja, uit de rotor dan, hè. Dus, en die smeten het zo op de grond. Maar het moest steeds wel draaien. Natuurlijk, wat mensjes moest ik weer melden. Dat moest verkleden. Dus nee, de mannen ben ze kwam met de vrachtwagen, met aggregaten erop. Toen had alles wat in de wand loske. En toen ik me melden moest, die 4 weken lang,
draaide mijn zender, mijn programma, draaide alles Nederland trouw. Wietse Philips, wie alles Nederland bij mij. Maar de reden waarvan toe zitten moest, Dat weer dat ik ontzenden weer. ja. Dat mocht net. Maar dat ging op het moment dat toen in de cel zierst, gewoon trouw dus. Ja, dat gaan gewoon trouw. Maar wie ze dan net bezig om dan weer die zender op te sporen en Nee, eigenlijk steek je dan een beetje de middelvinger op. nee, ja, toen me krijg hoe je het beschermd willen. En toen ik maar krijg, hoe maken ze een programma en hoe stelt ze zelf in? Maar wilst in gevangenisstraf, wist toen weer om het illegaal uitzenden. Ja. Ja. Stop, En Sorry, hè, maar- en de snede Jan, want ik sorteerde de was, kijk wel, ja. in Nieuwbergveen. En dan mocht van de bewaarders. Hè. Wie ik maar de enigste. Maar toen zouden we, het werd te kwaad, maar toen zouden we in de transistorradio zo'n een zender kan bouwen. Dat ik zelf de piraten een rapportje doen uit Veenhuizenwijk. En dat is net slagen. Dat is net slagen, dat is schande. Maar daar hebben we wel mee bezig geweest. Had het ooit in die leven, had het die bot benadeeld, dus toen toch veroordeeld bist? Ik bedoel, dus is daar inderdaad net voor een bankoval of een moord. Nee, maar dan krijg je wel een strafblad. En dan komst in een systeem te lonen, het juridische systeem. Daar zit zo vaak net zo volle marge in, hè, had ik het idee. Had het er les van hoor, of net? Nou, ja, het wil zeggen, je wat honger had. Ze zeggen wel, als je straf had, dan moet het oorwerden. Ja, maar je wordt er wel verroers, jongen. In het dorp, Ja, maar ik... polities en door het Als systeem. je letter zonder jochfiets en je zoon bij in Leeuwen komen, dan wordt het wanneer van vroeger. Ja. Ik van je paak en beppen. En dat had er niks met mij te maken. Maar het werd wel neemt. Had er les van hoor, dus. Ja. Ik weet nog best dat we... Want hoe raad ik? De best veroordeeld. Man, hoe vaak ben je veroordeeld eigenlijk in totaal? Nou, verschillende keren. Ja, ja, Ik ben wel vrijkam. ja. Ik ben wel vrijkam. Jelle Rusten had wel in jouw zin weer mijn maat. En meestal ik het kleren wat ik van plan weer. Als ik kwam, hè. Dus weer in ieder geval die mij en de polities. Jelle gaat in de studio. Waar is de zender? Ik zei, ga je zender? Ik zei, oh nee, zei hij. Ik zei, nee. Zeg je, maar de politie bleef bij mij in de winkel. En ik stond nog in de winkel. Maar ik hier een kabel in mijn maat maken en die kost net zijn. Dus de politie zit bij mij die shot, die komt uit. En mij druk ik op een knop en alles valt uit. Jelle zei, wat is dit? Ja, ik sta hier bij Gooitsen, zei hij. Die is hier niet weg geweest. Ik sta gewoon in de winkel. Dus je staat al je boeten door. En ze gaan naar de caravan. En dan beginnen ze bij een pick-up te koppelen in een mengpaneeltje. Daar de politie gaat ik met hun naar achteren. Dus wat doe ik? Ik stap voordeel, ik stap in de garage, ik ga bij de trap op. Ik zaag met ieder zagen de kabels los. Ik pak de zender erbij en zet hem in de garage. Maar de tuinman die me kreeg even geholpen, Hendrik Klaaster, die is inmiddels ook overleden. Die is in fiets in het hak staan en die weer bang voor polities. Dus hij komt in de garage. Ik zei, Hendrik, ben je hier nog? Nee, ik zie ze nergens. Ik zei, die zender maar in mijn koffer. Met mij gooi ik die garage door even. En dan staat Jelle van mij, Jelle Rusten. Hij gooit ze, zei ik. Ik zei, daar, Jelle. Ik zei, wat is dat? Maar mij, dat hij zei, wat is dat? Pakte Hendrik de fiets. En dat weer fietsen. Om van het hier te komen. Ja? Dus, wat is dat? Ik zei, daar gaat erheen. Ik zei, hij zet die zender hier neer. Ik zei, dat is 007. Ik zei, je kan hem nou nog pakken. Ik zei, want ik heb daar niks mee te maken. Hij zet hem naar, hij zet me jongen. Ik zei, jullie hebben wat gezegd net. Ik zei, denk je erin? Dat is er. Ik zei, je had niks met een meisje. Dat ik kijk alles weer omkring. Ja. Dus we zitten in Leeuwen, toen zei en Jan moest ik voor. Toen zitten ik weer al voor, toen werd het seponeerd. Zit hier Jan en de jongen Jelle, toen zei Jelle tegen Jan, gebruik gooit ze jou een kattenvanger. Ja, zei Jan. Maar zei Jan hier op de katten. Dus hij vangt die katten wel op. Die achter me werden met jongen. Die hier net in de gaten wat Jelle en mij bedoelde. Dus hij weer mijn kattenvanger. Dus daar rijdt ze me nou wel om. Dus en ik kom dan wel bij Jelle, ja. Ik kom wel samen een bak koffie en praten over vroeger.
Dan zei ik ooit, maar zo vaak heb ik jou er ook niet uitgehaald. Hè? Nee, maar ik zei, dat waren de politie zo, anders wel wat. Nou, maar je zei, op dat moment was je even, dan moest je jou in de gaten houden. En dan was je even. En dan was je gewoon een jongen weer. Een stukje was, een bak koffie, we waren altijd vriendelijk. Dus om het jaar, ongeveer, dan kwamen ze een keer weg. Waarom had het al die jaren sabot volhouden? Ik bedoel, kan me ik voorstellen als het op een gegeven moment eens een keer in zo'n cel zit, dus denkst, dit is het mij net wurg. Ja hoor. Maar doe best dwars door. Ja, ik vind het fantastisch hoe dwars als het wijs best. Ja, dat gaat net om, maar het had wel een heel deel van die leven kleurt. Waarom wist het er zo fanatiek in? Nou, ik had je draaien, vond ik altijd mooi. Ja, Maar ik kan een hobby hebben, maar als je dat zelfstraf oplevert op een gegeven moment. ja, maar dat had ik toen, als dat nou nog weer, 2 weken, 4 weken, dan pakte ik het sabber op. Dat is zo belangrijk voor die dus. Ja, dan pakte ik het sabber op en dan maakte me niks uit. Maar het is wel een keuze die Steven maakt. Ja, Van nou, wat er gebeurt, al zit ik 4 weken in de cel, na een week stik weer mij die stuur eronder. ja, maar die hele cel zei niks meer. Je kan eten, je gaat drinken, je bent kind. En je kan beletten, je kan knutselen. Wat maak je nou meer? Maar het weer dus net een gewone hobby meer. Nee, het Als je daar zelfstraf voor oorhaat, dan is het net meer een gewone hobby. Hoor. Weet je, zit te draaien in mijn studio. En ik ga toevallig even zitten, zit hij in Bimbi. En de politie vallen binnen, dan schrikken ze. Oeh, ik schrik er net van. Oh, ben maar ik weg. Nou, dat is zo. Had hij zelf ooit, een heel plotte vraag, had hij zelf ooit een crimineel voen? Nee. Ik ga woel zijn. Op opname. Die nam heel kolok op, ook. Of SBS. Heel kolok. Ik ben bij in de studio. Gooitsen. Dan kreeg je 4 weken gevangenisstraf en dit en dat. Alle, Tussen de crimineel in. ja. Ben je er heel net lul om? Ik zei, ik ken je om één ding lul meisje. En wat is dat, zei ik. Zei die voetballer, hoe heet dat nou? Die voetballer, die riet van die ND'er. Ja, bij verschillende wijs, maar ik denk Kluivert bedoel. Kruivert, dat zijn neem ik het ik. Ik zei, die Kruivert kreeg lekker vol aan wat ik kreeg. Ik zei, de officier moest je nou eens niet ook mee zetten. Ik zei, we hoeven niks. We vregen geen geld. Het kost het dus alleen en we meisje in de meesten bleert. En die Kruivert kreeg hetzelfde, die riet een ND'er. Die kreeg hetzelfde wat ik kreeg. Dat is toch geen riosigheid. Zo vertel ik het ik. Ze staat dik in beeld. We gaan met muziek draaien. Johnny. En ik heb de kop niet staan naar werken. Ja. Even naar dien werk. Want best u, qua als u zei, dien beroep, hè? Ja. Best u alleen maar platenverkeer per west en stille genieter? Of niet? Ik had in de wegenbouw zitten. Toch wel, hè? Ja. Altijd in de wegenbouw. Ik ga uitvoerder geweest in de wegenbouw. Ik ga een dikke 20 keer bij de Noord-Nederlandse geweest in Harlingen. Daar heb ik een goeie Gerrit Ringestraat geweest. Dus, ja, en dat... En die veroordelingen gaan nooit een baan kosten? Nee. Er is nooit een Nee. baas bij die jongens of van jongen, dan moet je het ophoren. Nee, ik had zelf wel gewoon dat ik... toen moest ik 2 weken en toen ben ik gauw in ziektewet gegaan. En die 2 weken ga ik zitten en mijn geld gaan terug. Het was moeilijk gewoon in de gevangenis. Want Nee. de prijs is vrij ja, makkelijk, Nee. ook net zitten, maar... Al die bewaarders in Fijnhuis, die kwamen al die bij mij om platen. Halderwijk, de Oosterwalde, al die hoeken. Maar er zit wel mij echte crimineel in die cel natuurlijk. Nou, Er zit pas dan je- linker jongens tussen zitten. Hoor. ja hoor, als je zelf net goed bij de holle binnen, als je zit en je bent net goed bij de holle, dan kan je er beter net zitten. Want dan maak je ze die nog gekker. Want ik ga dan in het leven dat ik meemaken dat ik gescheiden ben. Hè? Maar dan, ik ben blij dat het net gebeurd is, maar je bent zelf hierheen dan ik ze eerst kennen. Maar gelukkig is het net gebeurd. Maar als der komt in de gevangenis, dan praat met zo'n volle mensen. Maar als je zegt, oh, doe ze daarvoor, wie zit er hiervoor? Maar dan zeg je, maar nooit je vrouw daar zitten. Ik zeg, nee. Nee, je mag het door de arm zitten. Je mag het door de knibbel zitten.
Zie maar hem ja de krukken pakken. En dan was het denken om die. Dan krijg je straf. En daar denk je dan over na, want dan denk je, ja, dat zei eerst ik. Oké. Maar gelukkig is dat je nooit gebeurd. Nee, daar ben ik wel blij om. Hoe hiek ik net maar uit nog? Nee. Nee. Maar bij wie van? Dat Ja. leer je in de gevangenis. Ja, ja. Dus dat wordt je leert. Als je dan echt bij de criminelen komt. En daar zitten dat soort mensen, die dan er niks mee maken, die zitten daar ik bij. En dat wordt je leert. Ja. Dus, ja, ik kan wel een paar dingen vertellen, hè. Dat vind ik mooi dat ik dat zie. Er zijn die Rotterdammers en de Hagenezen, dat we hier in het Ljouwert, is Blokhuis Poort. Toen zijn die, kreeg je hier geen alcohol binnen. Ik zei, nee. Nee. Ik zei niks. Maar Romy kwam alle wijntjes bij me in bezoek. Maar ik ben de enige die daar werken mocht. Achter die hoge muren. Dus altijd had die door in gang. Dan ging ik met de kroren en dan lag ik mijn schepkop, tunkelhouwer en mijn jasje. En lag een kolenfles op. Dus Romy kwam, zei Romy, die kwam meestal wijntjes. En hij werkte bij de Treie Turven dan. Die lag achter de bar. Ik zei, mooi nou, ik kan het nou wel vertellen. ik zei, je wordt een haastfest, zei hij dan. Dan zei ik, zo Romy, als het morgen naar huis is, vannacht. Ik zei, maar even een fles Berenburg, even over de muur gooien. Ik moest maar even in een kolenflessen doen. Dus door hem Jannes, ik ging hier erin, ik zit je tussen de brandegels in en de rommel. En daar lag die kolenflessen, daar zit Berenburg in. Nou, die man die zag schrokken, die wist net hoe dat kon. Nou, dat soort grappen. Mooi, hoor. Mooie tijd hebben we gehad. Ik heb de kop niet staan aan werken, want dat kost mij zoveel tijd. Af en toe moet ik laten merken dat ik nog tijd heb voor een meid. En als ik 's morgens uit mijn nest kom, na een avond volop feest, dan weet ik dat ik wel veel lol had. Kerel, wat was ik toch een beest. Johnny van Duinen en ik heb de kop niet staan naar werken. Dat is toch naar werken. Ja, dit wat. Ja, zeg dat wel. Nou, daar had ik vast zei iets. Deze jongen, ik zie toevallig van Facebook. En er is een zanger, die weer ons jong. Ik zeg, nou, ik zit er zo wat naar de scène. En hier komt Johnny van Duinen op. Nou, ik bewonder hem zo, dat er staat. Het is jong. Ik dacht, nou, dat is er goed. Stiert er echt keurig bij, positief. Werd ongedacht aan die skonken. En doe ik er die keurig, maar daar let ik wel op. Dus, ik kwam later weer in de winkel. Bij mij, ik kwam altijd bij mij in de winkel. Want ik kan, ja, soms, ja, vast je maten alle jaar. Een stuk of 16 rommies af, singles al en al op. Die er dan naar zijn kameraden bracht. Die bij hem bestellen. Toen zei ik op een momentje aan hem. Ik zei, Johnny. Ja, ik weet, er zit een jongen mee. Ik zei, ik zou wel een plaatsje met die opnemen willen. Mien geweten dat zei. Ik zei, wat zeg ik dat net? Ja, maar hij is blij. Hij is wel wat blij. Ik zei, jongen, ik wil het wel. Nou, iedere keer wat erop praten en wat erop praten op lijst. Ik vond het mooi. Ik zei, ik heb wel een nummer. Ik zei, van het Hanske duo. Ik zei, vroeger draaide ik dat al met Romy in de kroeg. Ik zei, dat is zo'n wie aan het wat dwaan. Maar dat hebben we net niet. Maar ik zei het later nog over, want ik zei, ik boekte vroeger het Hanske duo in een feesttent in Harkema. Maar ik zei, ja, ik heb een cd'tje thuis, als een single. Ik zei toen, de gitarist van het Hanske duo, die overleden toen. En volgens mij was dat de eerste gitarist van Normaal. En ik zei, dit nummer. Prachtig mooi, zei het. Nou, ik zou die nou wat vertalen. Een mooie tekst voor een meisje. Nou, dat had ik dingen. Nou, dat had wat tijd kosten. Ik zei, de Master 6 jaar, dat werd een mooi piratenplaatsje. Nou,
Ik ben er zit haast maar in. Nee, Beets. Die is ik goed van bij. Nou, en mooi tegen bij. Ik dacht, dan nemen we hem daarop. Ik dacht, nou, daar ben we begonnen. Nou ja, eerst lukte het net en wij waren heen en nou, krijgen we een oorlog, is hetzelfde. Dus zoet we wat worden, ik zei ja wel. Maar blijf ik hem klaar. Ik draai me zei, wel leuk joh. Ik zei, je was er een beetje zien naar rauwe huis en dat soort spul. Maar dat ik net een mooie jongen, het is een wilde plaat. Ik zei gewoon, nu drukkers had, zei het niks. Wel een beetje wat heel wezen, wat een beetje extra drukken. Nou, Sardinië hebben we al die klaar maken. Maar ik moet een cd, ik moet een singlepresentatie hebben. Oh, ik weet je, zei die dwan net als jong. Ik zei, wat krijgen we nou? Ik zei, jong, toch, ik wil bij de piraten. Ik zei, maar nou ik jong aan willen. Ja. Maar we gaan wel een, van de Iersclub award, wat zeiden, hebben we een feestje bij de Klaver in Niebert. Nou, ik dacht in mezelf, dan maken we daar maar de singlepresentatie horen. Maar dat zei ik net zien. Dus ik kwam bij de drukkerij in Merum. Ik zei, ik moet even wat kleren hebben. Van Johnny Verdun. Ik zei, en dan wil ik graag in de krant hebben. Bij de Klaver. Oh, Gooitje zei, dan moet het jood kleren. Nou, ik zei, Roel Huisman. Ik zei, zo Roel van mij helpen van wollen. Ik zeg, Weidsen, dit maakt zich voor die jood nog kleren. Dus die jongens wisten van niks. Toen stond in de krant, nieuwe single. Stel ik neder op een nieuwe single van Johnny Verdun. Dus ik weet jou dat ze wij die een 200 kaarten of 250 kaarten kwijt wien. Maar voor in de jaren stond in de krant stond, wie de kaarten uitverkocht. Ze konden er niet meer in. Ze weten ik, want ze staan in de ring voor de door. Dus ze konden er net in. Dus ik ga erheen om zo'n uur ongeveer, ben ik erheen gereden en begon om 4 uur. Dat was stampvol. En je zit ze haast met mij dan. Dus zit ze haast met, ik zei, zo stond die even uitrekken willen van mij, ons Johnny. Jawel, weet je. Dus, maar ik kreeg iedere keer een bloed nog eens, want dat had het nou tegengebracht in het ziekenhuis. Dus ik zit voort in mijn bloed iedere keer. Dus zit ze had dat even klaarmaken en toen begon het dus jongen. Die jongen heeft al wat gebeurd jaren. Voort in een Polonaise en alle keer Johnny Verdun, al die zo'n mooie sjaaltje, Johnny Verdun erop. Wil je al je sponsoren? Ongelooflijk. Dat singeltje eraan gehoord. En er wordt op Spotify, staat er wel op, hoe vaak er bewonderen wordt en beluisteren wordt. Dus dat is super. Dus daar ben ik wel weer trots op. Kijk me voorstellen. Nou, de naam valt al een paar keer. Redeline in die leven is natuurlijk Romy Henstra. Ja. Stem van de woorden. Ja. Helaas niet meer onder us. Nee. Dat wie een groot drama. Nevens mij. Ja, nou nog. Ja, nog hè? Ja. Ja. Speelt het nog steeds hè? Romy. Ja. Leeft nog steeds. Ja, Romeo leeft gewoon en ze zei dan, ik was je mee. Hoe lang gaat het zijn trouw? Ik zei, ja, maar het zat je. Je maakt het mogelijk dat ik het uitbreng. Want je heb je het. En je staat erachter. En je moet dat mee keerpje. Kan ik nou eens 1 of 2 uitbrengen en dan hoort het op. Dus, zolang we je keerpje, stel ik het niet eruit. Ja. En ik zei, dan is mijn idee. Ik zei, breng de laatste mooie LP uit. De beste van Romy. Ik zei, ik heb zelf 3 LP's uitgebracht. Stel ik niet er. Ik zei, die ene, daar steek op achter de zender. En daar staan nog alle piratennamen. Ik zei, nou speelt me al in de Holland. Die piraten die nou al die muziek van Romy gekocht hebben, die nam al die achterop zetten. Op die LP van Romy. Wat een gewijs ideeën. Ja, maar ik zei, daar denk ik mee om. Ik zei, wat ik doe, daar denk ik mee om. Ik zeg, vreeg ik net in. Ik zeg, mijn feesten die doe ik zelf. Ik hoor niet zien aan mij. Ik wil het zeggen. En als ze net wonen, dan kon ze me voortgaan. Ik zei, de kosten me voor mezelf. Maar de wensen ik voor mezelf. Zij eerst en net oors.
Ja, want Romy, dat is misschien elke week, misschien wel dagelijks nog weer op oorsprutsen worden. Want de man levert ook nog steeds emoties op. Hè? De ene kant positief, die vooral terug met hem dingen van hem uitbrengen en zijn hele nijliddenschap. Maar ik was negatief van, wat maakt gooit ze er nog steeds mee. Het levert nog steeds reactie op, hè? Ja. Hoe vies dat? Ja, dat zoals je ook Johnny dan echt. Een lieve jongen. Had een uitstraling. Romy, wie een lieve jongen, hier een uitstraling. Die kookt net op een lolk worden. Maar hij daarom weer wel op rood. En als er wat weer, dan vraag ik er meestal eerst. Zei ik, Weidsen, hoe denkst je hierover? Want ik ben heel pro denken, maar nog niet eens weten. En dat zeg ik nooit weten zelf van mij. Maar dat er mij wel vragen. Hoe vind je dit? Dan zei je gewoon, nee, Romy. Wie een pure vriendschap of wie toch meer een manager-artiestenrelatie? We leven nog twee broers. Wie gewoon, wie niet. Hier en ik zo, die week net niet die wat om mij zeggen hoefde, maar dan zei hij gewoon. Dat had ik wel uit. Van zijn eigen chauffeur, die had in BMW. Dan weer een fan was er wel. Dan weer er een die zei wat om mij op rechtigheid. Dan zei hij gewoon, kom doe maar in mij, zei hij naar boeten. Of kom maar mij, dan zeg je de hele zaak maar die onvaaien. Maar toen zei ik een keer, de meester was van mij wezen. Toen zei die chauffeur van hem, die Ljouwert, zit me net de volk wijzen. Ik zei, hoe dat? Nou, krijg alleen nog, zei hij. Toen zei hij, die vent. Toen zei Romy de Marien die op jacht is. Dat is de stelle. En toen zei hij wat op. Ik zei, kom doe maar op mij de boeten. Dan zei ik, de zaak, je maar die jongen was. Ja, boekenmondje. Dat weer Romy. Ja, ik zie Romy nog staan hier op een scroos. Ja. Heb je een pro layout? Ja. Maar als ik zeg, die zomertrukken al, wat we hier. Dat we al in de jaren 80. Dat we staan in de wild met de havenzangers, Henk van Broekhoven, John Spencer, Nico Haak. Neem het maar op, daar staan we ik tussen. Dat we in de wild op een zomertruk. Maar staan we in jaren 40 op een zomertruk, of we staan in Tilburg. Hele ploegen uit Ljouwert en Oerlem, en we in er alle jaar. Hebben we ooit in een hand dit vergelijkbaar wie met Romy in Friesland? Dat is beter, als ik daar geen oordeel over jou. Maar iedereen die is juist, haast iedereen die bij mij in de winkel komen, aan mij praat. Er is maar één mijn gouden stem en dat is Romy. En uitstraling en het verhaal. Alles. Alles bij elkaar Ja. natuurlijk. Hè? Ja. Romy kost net lulk op worden. Er staat een stukje nou op Spotify van mijn stille genieten draait Romy. En dan komt Romy, want iedereen kent nou zien. En er staat Romy bij mij in een feestcenter. Dronk, smoor dronk. Willy Oosterhuis presenteert. En ik zou krijg die single uitbrengen, Zwarte Madonna. En die zou er Dion is jongen. Dus hij staat op het podium, hij zweefde wat heen en weg. En ik keurde daarom. En dat... Toen zei ik, zo mijn nieuwe noemens, jongens, zei, maar ik had de tekst vergeten. Ik keurde daarom. Ik dacht, dit gebeurt net. Maar ik beloof het, de volgende keer jonken. En het is een prachtige, mooie zingel, zei hij. Of cd. Dus hij zei, maar ik begin mijn noemen, zei hij, achter de horizon. Ik dacht, dat gebeurt net. Dus ik keurde zo van het podium deel erom. En ik stap bij de trapkop. Wat ik nog nooit in hier. Nico Silvius en die winnen er ook al hier. Dus hier zat een microfoon voor de holle, voor de molen. En zal ik de hoorn in één keer hem achter in de nekken. Hij draait de hol om, shot er mee in nou. Ik zei, nou straks jongens dat nummer. Ik zei, rustig. Toen de nummer jongt hier, toen keurde er naar zijn kofferkette, bladerde wat in. Ik ken ze al je zien. En dan leidt het de del op een lessenaar. En dan jongt het alsnog. En Willy Oosterhuis die presenteert dat. Dat is prachtig mooi. Joh. Nou, dat soort dingen, wie wien ik altijd in Breda, Tilburg wien we altijd. Danny Christian, dat just ik al je wel.
Hoe zwier wie het ziektebed is maar van hem? Ja, hoe mag dat? Van hem en van die en... Sjoerd, met zeggen hier. Toen Romy weer de 25e. De 24e van de 12e, 2006. Toen had ik de cd-single uitgebracht. Ave Maria. Op straat hier bij Hennibos. Wie de eerste kerstdag. Maar Romy, hier woont protest. En toen joeg ik hem een zetpil. Want ik kreeg een protest van... ik koop voor squat voor de hele wereld. Maar omdat ik een protest had, zie ik vaak opereren. En er niet in. Maar er zit al in een nieuwe gruis. En daar kan er net bij komen. Dus daar had ik zetpil voor. Toen zei Romy tegen hem, zet maar een zetpil. Dat hij ook aan mij. En toen reed hij naar huis. En toen hij naar huis reed, toen belde hij me op. Hij zei, Weidsen, neemt hem 2 mei? Ik zei, 2 mei? Ja, zei mijn pien uit voort. Ik zei, mooi. Weet je, maar ik wil niet eerst in. Dus ik neem hem in mei, maar toen we daar op straat heen weer, maar die cd-single presentatie. Gaat er naar de wc, met zijn zoon, Remco. En Romy gaat naar de wc. En Remco staat voor de wc door. Dus hij moet die zetpil zetten. Maar die kan er uit het papier krijgen. Dus dat wordt het wel 4 minuten. Had Remco voor de door staan. Maar hij had die zetpil erin gekregen. Dus we zitten daar al hier. Remco, Sandra, die hele familie is al hier. Van Romy. En toen kwam er op het podium. En daar stond een hele Romy. Hij wil dansje. Dus weer niks aan de hand. Dus dat weer de 25e van de 12e, 2006. Dus nog een maand later kregen ze de jaren dat de slokdarmkanker. Nou ja, toen kwam ik alle dagen bij me leid thee, verzwar ik hem thuis op bed. Nou ja, toen hier ik nou wat, ik dacht, wat bad ik nou? Want ik hier een keer verteld, dat we wel 8 jaar van tevoren, 8 jaar alleen al. Ik heb verteld, ik zei die niet in een zoon, Ruud, die staat in de Assen in de kroeg. Oh, die had daar een kroeg. Ik zei, maar we daar even doen. Oh, Gweitse zei, al die dagen buiten naar mij kwam, mijn klas in de veen. Oh, liet dat rusten, zei dat het zal lang leen. Ik zei, oké, maar ik beloof die, zei er, we gaan er kennen de feest weer. Ik zei, daar houdt die jongen. Maar toen werd hij ziek. Ik dacht, wat mag ik? Ik dacht, wist wat, ik ga naar de Wilp. Ik zit hier die bewaarder op, want dan het verhaal is vol langer. Die me dat vertelde, dat hier in die kroeg stond. Dat ik zag het theater op, wie een theater, ik een theater. En die kwam daar aan patat in die kroeg. En ik zei, komt theater direct wel? Ja, zei Henkje Tuinstra, was je maar even, Bertel komt eraan. En daar kwam er binnen. En het weer een bewaarder. Ik zei, Saanshak en Valhak. Nou, hij zei, Gooitsen, ik wil wel voor die kleermeisje, want ik kom er altijd naar woon. Maar dan maken we nou een Zevenaar achter Nijmegen. Ik zei, Zevenaar? Ja, daar had een discotheek. Nou, ik zei, soort die naar mij mee willen? Ja, zei hij. Ik ben niet mij, jongen. Dus we zijn naar Zevenaar in. En die staat me op te wachten, op dat plein. Ik kroop me jongen. En je had me foto's bij. Die volgeheid altijd nog. Van vroeger hoor. Dus overal kwam er naar achterheid doen. Maar ja, later troffen hem, ik was ja, waarom je zelf ik wil, dat er was een brief schrijven hier. Maar ja, Romy die verdustere maanden dat, maar net niet wist het. Nou, ik kan foto's meisjes, ik weet ze die hij het Jan wil, ik zei ja wel. Dus ik kom bij Romy. Ik zit bij zijn berg, ik wacht je dat Thea naar de keuken gaat. En Thea gaat naar de keuken en ik zet mijn hoorns achter met mijn groentje de waan. Ik zeg een foto bij lopen. Hier net zien, toen zei er mijn zoon. Ik zei ja. Laat een jongen daar, Thea komt uit de keuken. Zo, zei Thea. Mijn zoon. Nou, zei Thea, wat heb ik altijd gezegd? Je mag hier wel komen. Toen wist ik voor het eerst dat Thea het wist.
En toen kwam Dickie, die lange chauffeur, die leeft nou wel. Die went weer oud. Die kwam binnen. Zo, zei hij. Mijn zoon, is toch dan nog een zoon? Ja, wees, u is eruit. Hij had kwijt zijn bij mij gebracht. Nou, zei ze gang. Die jongen die kwam bij mij. Nou, toen het mij naar MCL gang. Want die belde me, wat zei hij? Ik zei, leider in MCL. Ik zei, hij was heel enthousiast. Maar ik zei, je had net zijn als komen mogen. En later belde Romy me op mijn tijd op. Toen zei hij, neem maar mij kwijtsen, dan graag naar bezoekt hij het. Nou, dat had ik niet in. En ik kom de keuze zijn in. Dat is ook van mij. Ze kropen er maar aan, rot, dit je jijder matten. Hè? Ja, ze googelen wat. Nou, ik zei, ik let je hem nou mooi alleenig, dan ga ik op een gang. Maar mij zei Romy erover. Waarom? Hast du dan naar mijn Henstra bij waarom dan? Nou, toen zei hij, met ik nooit wat willen. Hij praktisch nooit wat met mij praat. En toen zei Romy erover. Maar ik ben net gewoon niet. Dan ben ik wel trots op hij, dus hij had er wat van maken. Nou, zo het. We gaan muziek draaien van een neef Ja. van Romy. Ja. Alex. Ja. Alex Kooistra. Maar Omke zeggen. Omke is er. Omke zeggen. Omke zeggen. Omke. Dat is een zuster van Romy, Jannie. Jannie Kooistra. Reis is, ik krijg overleden haar man. Maar Jannie is een zuster van Romy. Toen Romy op zee zo. Toen weer Romy trouwd. Romy wende vroeger in Meppel, hè? Vroeger. En toen leidde het jonkje, wie kreeg boven de Ruud. Die was 3 maanden oud. En toen kwam Romy varen en Romy kwam net weg. Want die was op zee. Maar toen er op boord weer, die weer voort. Wat gebeurde er? Daar komt Romy een keer in mijn tasje. Bij Jannie, bij zijn zuster in Arkema. Toen zei hij, wat taks nou, zei zijn zuster. Dat ik me opsleef, sleutel net in zijn kajuut. Ik moet alleen net in een hakje zetten. Dan ben je van Jannie, dat had ik wel op papier. Ja, prachtig. Hij was pas 18 jaar en trots stond hij daar Nou, bij zijn iedereen in de jet zei Romy. motorfiets. Kom, ga mee, zei hij nog tegen haar. Dit wordt onze mooiste dag. Zo reden ze weg en volgden de wind, wisten niets van het gevaar. Hij zag die auto niet, nu heeft zij veel verdriet, toen haar lief daar het leven liet. Diep in de nacht, als Tina huilt, wanneer zijn stem door haar hoofd heen zuist, dan hoort ze hem zeggen. Alex Kooistra en het nummer Diep in de Nacht. Zit op het muzikale listje van een muziekman. Zo is het met Goois in de Haam, de stille genieter natuurlijk. We kennen hem van het Nederlandstalige lied, piratenmuziek. We hebben het eigenlijk net om hoorn haar Goois en is de religieuze muziek. Die is wel uitbracht hast. Bist nog religieus? Ja, we zeggen dat... Even plots zijn, gist nou naar de kerken? Nee. Maar ik probeer die woord te handelen in dat jet. Volgens de Bijbel. Nou, zou de Bijbel zeggen, dat zo komt het Joden daar ik al hier uit. Wat volg je de Bijbel maar? Want best christelijk opgegroeid? Ja, mag ik het zeggen, u spaak en beppen, die is beppen weer. Of ik, mijn beppen in de auto voor het weer. En we kwamen thuis. Dan weer de manier in die beppen thuis bracht hij dat weer de lieve heren. Want ze een kruis om. En toen zei spaken belaaien, hoorde je stel kwijt had die thuis bracht. Zo weet. Met mijn omkes, oma Johannes en ooromkes, die gaan ooit naar de kerken. Wel voor kerken? Ja, dominee Hofstra in Houten Hagen. Gereformeerd, hervormd, Weet ik niet. dat wist niet meer. Nee, die heb ik me ook net in. Maar ik krijg geen katholiek gevoel bij die in ieder geval. Nee, maar wist wel, omdat er alles zo onrecht is. Iedereen had ik een oordeel, hè? Want ze kennen die net. En ze oordelen wel. Dus ze komen hunzelf nog een keer zien. Alles wat ze vertellen, dan mag je maar weer, meidje. Maar hoe religieus bist ooit West? Bist echt serieus met het geloof dwaan de West? Ik ga vroeger ook maar naar zonder squallen. Ja. Wist ik, vroeger moesten we altijd een verhaaltje meidje. En dan kregen we van die mooie plaatsjes. Vroeger, hè? Toen weer hier 8,
zongen. Kan ik altijd zonder squallen. Maar daarna ben je gewoon naar het Sjerke West. Nee. Waarom niet? Nou, ik krijg alweer geen tijd voor. Ik krijg weer zeiden met me, die wie ik net. Dan is krijg ja. Ja, dat is in de muziek ook al zo. Dus, maar de muziek draaide ik het wel. Maar ik heb een programma. En daar had ik gewoon 15 in. We gaan soms snel in de middags. En daar had ik nog meer namen trokken door de stille neder. Maar de meesten gaan radio van een huis. En dat is geen opschepperij, dat is gewoon de waarheid. Hoe bedoel je? Dat programma wat ik bracht, Ja? de meesten konden plaatsje vrij. Ja. Christelijk, hè? Dus dat programma, dat breidde iedere keer uit. En dat breidde me uit. De man gaat naar het kerk, de vrouw luidt zich op beert. Nou, dan bellen ze in de weekend en bedanken ze je voor het programma. Want ons heen ze niks, maar dan gaan ze naar de stille nitter. Want die gaan ze naar de verzoekjes al wat ik draaide. Nou, en daar, ja, dat is... Vragen ze me om je banknummer. Kregen ze net. Wie weten jouw adres wel? Dan laat je een briefje. Of een brief. In de brievenbus zit 25 euro niet. Dus dat soort dingen gebeurde ik al hier. Nou, maar die waardering is volle meer. Als toen zei je, wat voor programma's zoals Jordan Dijn nou het leefste meisje willen. Nou, dan denk ik dat ik nog wel koos voor het gewijde programma. Waarom? Omdat ik me daar volle meer in viel. Want ik draaide muziek was begripst. Ik ga naar de teksten, de inhoud van die platen. En dat is zo belangrijk. Als ik een koor draaien moest, dan versta ik dat net. Dat pakt me net. Ik ga in mijn eigen feesttenten artiesten halen. Ik ben in Harkema de eerste die begon in een feesttenten met gewijde jongen. Dat ik op snede jongen. En dan alleen de muziek of hier is er ook een dominee bij? Nee, de dominee erbij. De preek weer inclusief, zeg maar. Ja, in een feesttent in Harkema, dat was snede jongen. Ja, dan heb ik Witse van der Heijden. Wout van Beek, goed bekend. Dat heb je vroeger ik nog meisje jong. Heb je, ik leg op mijn kussen stil te dromen. Ik ben zwart in. Maar die hadden vroeger ook jong. Misschien wist het wel. Dus, maar die is Morning Light. Nou, dat werd altijd onvregen. En dat werd ik hier een product verkocht. Buurs in de regio's. Maar ik weet ze daar hier, sneden 800 man. Op miljoen. En ze kalmen had ik dat opgebouwd. En toen zei ik, nou zou ik graag willen dat je het weer oornemen. En toen hadden ze dat in Harkema oornamen. En ze kalmen, zeggen je, dat zakken. Want ze kwam meer met het koorwerk. Met een soort muziek. Wat ik net draaide. Ik draaide meer het regionale. Het gewone. Mooie duo's. Echt mooi. En daar heb ik een protobaat bij jongen. En dat verkocht ik goed. Is het bot verhoren als je zelf dik in de 70 bent? Is dit oors in het leven wat dat onbelangrijk? Nee, krijg ik niet. Maar zodra ik gewoon de muziek begin en ik begin waarom je, dan leef ik weer op. Dan krijgen we nou weg. Maar ik kan ik zelf voortvallen dan, als het al je negatief is en hoort wat, dan denk ik, wat ben je feilhaken? Wat ben je feilhaken? Ja, best je in de product teleurstelling op, Ron? Ja, de laatste keer wel. Maar die muziekwereld, dat is net alleen het Nederlandstalige, maar de hele muziekwereld, daar zit natuurlijk een protte, nou, hoe zeg ik gelukszoekers bij, die het alleen op het jild doen, hè? Nee, dat ga ik net. Ik ga alles wat ik een beetje opbouwd heb. En dus ik met de pluggers, dat die al je plucht had van mij. Al je nog goede contact met artiesten, al je Marianne Weber, Frans Bauer. Neem ze al je maar op. Dat van vroeger al. Dus die staan wel de eerste bij mij, hè? Frans Bauer ik. Die betaal ik 250 euro. Dus, maar Jannes steekt altijd bij mij. Ik ga Jannes ook wel mee, maar dan steekt hij bij mij in de feesttent. Ze zeiden, ik moet opzij, maar we moeten weer weg. Ik had bij mij 25 jaar stel neder. Dus ik kan boeten door en waar is dit daar? Jannes zet mij zijn periode, zette er wat in de auto en met zijn heid achterin. Ik zei, wat is dit? Ik zei, dan zo hut en snel, dan moest daar nog in. Ik zei, deze tier die is hier nog verknoeid hast, die is beter dan die fans in de feesttent besteden kent. Dat zei ik. Wij gaan gooien, ze zei. Hoi. En dan zijn ze zo. Nou, dat is ook wijs. Maar ik zeg het eerlijk. Wat doe je nog? Wat ik nou nog doe? Ik doe de winkel.
Ik breng iedere keer rommies nog uit. Nou, dat was nog recht juist. Daar breng ik de singles ook nog wel van uit. Vinyl. Dus, en ik zeg zelf, als je netjes om me door gaat willen. Ik kan goed hier. Als je alles keurig gaat willen. Zat jet. Dan ga je werken nog. Dan kom je net onnodig in touw. Dan hoef ik net om te praten. Dan ga je je eigen bezigheid wel. En als ze die nou nog een zender jouwen? Mijn bedoeling is om nog een keer weer om te komen. Maar mijn bedoeling is dan, en daar praat ik iedere keer wel over. Als ik dan al kom, dan wil ik net zat Jordij is. Het veroordeelt ik al, ja. Je hebt een hulp via internet werken. Ja, Ben er nog wel wat geheime zenders? Stel ik een interview? Nee, net volle meer. Daarom zeg ik... Heb je er nog wel eens in een huid peilt? Dat deed ik vroeger wel. Ja? Ja, dat bepaald ik zo. Ja. Maar het hoort in. Het is van vroeger al wel. Maar ze zeggen, het is nou al ja, ze hebben een mooie ploeg en ze hebben een gezellige jongen. Ze hebben zelf een feestje in hun eigen kroegje. Ik zeg net dat door hem verkeerd of door hem goed. Nee, het is alleen vroeger. Als we bij mij in de studio stappen, dan had alles nog zat vroeger weer. Ik druk op mijn knop en alles speelt het weg. Maar er was nog eens één keer waarom komen als de stille genieter met de radio. Kostte dat 2500 geen probleem. Dan draai je gewoon en dan zit ik kan mee. Maar nog één keer gewoon. Een oerke of zo. Ja. Of een snij. Krijg zo lang dat ze me pakken. Of vind ik er niks aan. Gewoon dat ze me pakken. Dus krijg ik wat de politie is verder. Wat Kees Stal zien, Anna van der Heijden zei de politie in mijn VIP-tenten. Ben je ook een vriend van de stille genieter? Ja, zei Anna van der Heijden. Daar leer ook niks van, zei Kees Stal. Oh nee? Ja. Maar waarom haal je de stille genieter er dan zo vaak uit? Zei Kees Stal. Ja, maar we komen ook wel bij de stille om koffie. Dus als wij naar de deur lopen, komt de stille eraan lopen met een zender en maar daar komen we helemaal niet voor. Vertel de politie gewoon, Kees Stal. Die had ik wel op beeld. Die had nou ik op Spotify. Had je daar een gespied van of denk je, het weer een mooi leven? Ik ben er nog, ik breng nog eens wat platen uit. Maar het weer prima, zag? Het is heel mooi, maar ik had in principe net afsluiten. Zou ik graag zelf wonen. En hoe hiest het havol? Ja, daar had je het horen waarom. Ik wilde ergens graag vergeten, maar vergeten ken het net. Dus, het laatste wat ik graag wilde hebben, dat ik hier toen zie het. Ik word nog in je feest, jongen. De meesten gaan me toven heel hier vragen. Gooit wanneer komt de nieuwe DVD uit van Romy Ave Maria? Dat weet ik nooit ontdaan. Dat ik kon iedere keer wel uitbrengen. Maar dat wil ik net. Ik kon wel heel meisje, maar dat wil ik net. Ik zie dat te volle mij holen. Ik dacht, nee. Ik dacht, laatst, nou is het tijd. Ik breng nou aan uit. Ik dacht, maar hoe mag ik dat al hier hebben? En dat mag ik zelf al hier doen. Dan denk ik, wist voor wat? Ik gewoon in je feest, jongen. Ik ga hier van dan past dat jawel. Ik praat met Lucas en al hier. Ik zeg, we graag beeldschermen al hier. Hoe ligt dat? Menno, Muis en iedereen. Gooitsen, wie bouwen dat op? Bij die kreeg sa. Ik zei, ik geef er net om, maar ik zei, ken dat? Jawel. Ik zei, dan wil ik alle artiesten een beetje die er net mee binnen. De Sunstream, die vroeger ben ik mij begonnen. 1929. Met de grens van de Duitse hevelen. Mijn happy, ik lig op mijn kussen stil te dromen. Ik zei, die oude artiesten, wat ik toen hier, Arne Jansen altijd. Ik zei, die wil ik voorbij komen litten op beeldscherm, in de feesttenten. Ik zei, natuurlijk Romy. Ik zei, zo ook het meisje. Nou, geweldig. Ik zei, de opbrengst, die gaat naar de begrafenisvereniging, naar Twilderij. Ik zei, dat is mijn opzet. Dus dat hing in de kop. Ik dacht, hoe maak ik dat nou wel? Ja, maar dat hier regelen. Dat ik weer al mooi in voet. Ik dacht, dat ik contact opnemen met de begrafenisvereniging. Nou, die kreeg gewoon alleen. Dan gooit ze, nou, we weten wel dat het de enige best die hier komt. Zeg ik net. Zie. Maar we kunnen net de volle zeggen, want u bent en ik naar de squalen van hun. Dat weer de reacties. Nou,
Maar wie houden de namen wel even van Marten van der Veen, de oude wethouder van Boetpost. Dus ik kreeg Marten van der Veen aan de telefoon. Ik zei, Marten, de bellen staan maar om, hè? En wat mooi voor die aan de telefoon. Nou, ik zei, nou, en kwijtsen hadden graag ik mooi rug zet. Want die zit er al wat omheen. Ja, ik zei, je hingen jullie op een kop. Dus ik kan me maar op les bij rug zet. En wat mooi, ik zei, ik kan dat meestal geholpen. Want die hier al die jongens kroegen gewoon. Dat zit wel mooi bij. Maar Marten zei, de beste ik de enige die nou op Sjerkhoff komt. Ik zei, met Marten zien we. Zo zei ik het. Maar hij zei, wat is de vraag? Ik zei, Marten, hoe gaat het met de Romy Sint-Graaf? Nou, hij zei, dat zit er zo voor, zei Thea Boonstra, zijn vriendin, die betaalt de graaf voor. Hij zei, en die er net mee binnen, dan gaat het naar Remco en Sandra, de beide ben. Ik zei, oké. Ik zei, dan? Nou, hij zei, er dan verder niks meer op reageert. Hij zei, dan vervalt het naar Usta. Met de wind van man. Nou, ik zei, dat is ook een potje aanbollen. Een potje, zei, wat is dat? Nou, ik zei, ik wil een dvd uitbrengen. En de opbrengst van de dvd, maar dan naar de begrafenisvereniging. Ja, maar hij zei, ze werkt er net goed. Hij zei, dat mag je beschroeven bij de notaris. Kost het €320, geen probleem. Hij zei, dan komt er letter een stichting. Als het dan rent, hoop ik die wel verder het geld binnenkomt om dat op potjes te krijgen. Ik zei, goed. Maar ik zei, nou heb ik een poster. Ik zei, wat maakt daarop? Hij zei, voor een pennen? Ik zei, ja wel. Hij zei, dan schroef erop de baten. Ik zei, wat is dat? Dat is geld, zei hij. Ik zei, toen zei hij, wordt aangewend. Ik zei, wat is dat? Wordt ondergebracht, zei hij. Voor het onderhoud van Romy's graf. Ik zei, maar dat erachter? Ja, zei man. Maar toen vragen ze, waar doet het voor? Nou, weten ze, dat is het voor Romy dus. Nou. En toen werd ik klaar en ik leerde poster drukken. En toen hij van Huisman uit Meren. Maar ik kon er de sound net niet eens opzetten. Dus die soort die jongens opzetten bij mij al een week later op Facebook. Hij zei, je reageert er niet op. En dat weer die persoon die dat al je op touw zet in je persoon. En trainers Henstra. Dus die reageerde. Hij zei, ik zei, waar is dat? Hij zei, die en die. Hij zei, ik voor het niet blokkeren, zei, want hij ruilt alles op. Dus die biermeijen, dat soort spul, zoals zeg ik maar, dat wie alle jaren naar zijn kant. En ik kon naar mijn kant. Maar toen kreeg ik goede telefoontjes. Toen zijn ze bij gooit en je mij snerping in. Toen moest hij de moeder horen. Toen winst het wel. En ik ga me stellen hoor. 6 gang. Maar dan had me wel zeggen. Ja, kan ik me voorstellen. Ja. Je moest maar een grootste rekening. Wat jij mij maken, weer er net van mij geweest. Nou, maar ik ben oud, maar mijn natuur is oud. Ik denk, doof. Als ik hem zag, alleen nog al op de televisie, druk ik maar, wordt niet voorbij. Maar die komt net van mij aan. Nee, goed. Dat is iets tussen je, maar daarmee has het verhaal wel afsluiten dus. Ja. Die DVD uitgeeft. Ja. Ja, die DVD, ik jou nou een prodewij. Dan wist ik precies de waarheid. Ik jou is nou wij. Maar die DVD heb ik nou heel op Spotify staan. En nou levert er wat op. Want nou werd er wat goed bezongen. We beginnen hier een plaat draaien, Gruddegeert. Nou. Wat is het verhaal? Ja. Wat is het verhaal? Nou, Gruddegeert had ik een singeltjes uitgebracht. En ik ken verder goed met hem. Hij is een goed klant bij mij. Maar verder als hij hast toen Gruddegeert ik te optreden in een feesttent bij Romy gewoon een woord wat. Nee, heel dan net. En dat besef ik me nou in principe pas. Nooit dat er in een feesttent staan. Maar toen zei ze kwijtsen. Ja, het is wel een stukje dat ik zei, nou pak ik weer op. Wat jij ik een beetje deze regio, wij komen bij huis. Ik denk, nou, dat was een uitdaging. En dat nummer van Gruddegeert. Hoe heet het? Geen cent in de bossen. En dat nummer Hakkejet, ja, mooi nummer.
En Jerk in Eerste Mar op de braderie. Die mannen strijden, die staan achter een ding te spelen. Ik dacht, je zit in de boes. Ik dacht, dat is ook wel een mooie tekst. Zit in de boes. Toen kijk ik, nou eens wat voor meisje. Dat spelen we altijd wel in nog wel aan. Maar dat weer in blues. Ik dacht, als we daar nou een walske van meisje. Dat lukt wel. Dus ik weer bij mij in de winkel. Ik zei, kom maar in mij naar de studio. Ik zei, maar dit zijn, ik zei, dit ga ik opschrijven. Wat zei ze hier van? Mooi geweest, zei hij. Dat is mooi. Nou. Ik zei, ik zou ook wel een singeltje met u uitbrengen willen. Ik zou voor dit nog eens uitbrengen. Ik zei, dan in Fries. Dat is zo geweldig waar, zei hij. Mijn geweest, dat ik. Ja, ik zei, wist. Op wat zit, dan doe ik dat. Maar ik zei, maar het wordt niet best, man. Want ik zei, ik wil graag dat het ik draait wordt. Bij Omroep Friesland. Ja, ik zei, wat zou wel moeilijk worden. Nou, ik zei, je weet het maar nooit. Het was hun ik lezen. Nou, ik zei, ik hoop dat dit in de smaak valt. Dan zag ik iedere keer erop omhameren, ja. Dus toen we zitten haast maar weer en zitten, dat zijn we bij strijden, gaan we eraan over. Hoe de tekst even wordt, wat verhoor je. Dit erin, dat rent mooier, dat rent mooier. Nou, dat zit ik op luisteren. Dat zou we, nou ja, er moet een wat horen muziek bij, van Daniel Smets erbij. Nou, en die had ik zei, ik wil wat zeggen, Daniel. Dat zei ik, ja. Dus zelf. Dus dat mag nog horen. En dat had ik niet. Nou, dan zit ze daar ik even in. Nou, en dan mijn man werd er al even praat. Dus de laatste hand had er nog even aan, nog even. Dus, en dat ben ze mij bezig. Dus ik hoop je dat dit onslaat bij Omroep Friesland. En daarom ik even live krijg, geredigeerd hier. Wij doen ons best. Kom maar goed. Dankjewel. We gaan nou in ieder geval wel draaien. Morris de Wies, dank je wel. Al mijn maten, die sjos nou net meer. Al mijn maten, ze bin mij niet kleer. Mijn jild is vertarren, haar geen enkele zin. Al mijn maten, ze haar mij niet kent. Je zingt in de boezem, ik ben nekken en bleed. Je zingt in de boezem, wie de bangsteen ik reed. Verzoekt een kaptaal, katbelijn in de drang. Je zingt in de boezem, wat bloot is gejang. Ik ben nou alleen, zelfs mijn wief is of jood. Ik ben nou alleen, waar hij dat nou tocht. Ben leert zwieren daar.